Het is de dinsdag vandaag, de eerste wandeldag dat al die duizenden wandelaars binnenkomen hier op de wedren. Goedemiddag overigens. We zijn vanaf die wedren waar we de mensen die de eerste wandeldag hebben volbracht gaan inhalen. We gaan even kijken hoe de eerste dag is volbracht, of die leuk is geweest. Niet te warm, het was zo'n graad of 26. En wat ze vanavond gaan doen. En ik wil ook weten of die mensen nog veel pijntjes hebben, want heel stiekem kan dat soms ook een beetje leuk zijn. In ieder geval welkom vanaf de wedren. Dames, goedemiddag. Goedemiddag. Hoe gaat het met jullie? Heel goed. Ja, hoor. Vol energie nog. Ik zag jullie lopen. Ik dacht, die wil ik even voor de microfoon halen. Ja, we gaan 40 kilometer doen. En de eerste dag hebben we al gehad. Nou, die andere die dagen, makkelijk. Is dat makkie? Ja, komt helemaal goed. Ja. Hoe kan dat dan? Waarom is nog het zo makkelijk? Ja, je hele goede conditie. Echt waar? Hardlopers. Ja. Oh, jullie zijn hardlopers. Maar waar komen jullie vandaan? Uit Drenthe en Groningen. Drenthe en Groningen. Ja. Maar jullie praten niet op z'n Grunnings. Nee, dat klopt. Ik praat er niet plat. Wel de harde G nog. Heb je maar veel geoefend? Nee. Helemaal niet. Ik doe duurloopjes 25 kilometer en zo. Dus ik dacht, dit moet ook wel lukken. Ja. Ik ben er maar even lekker bij gaan zitten hier op de wedren. Want de eerste mensen zijn natuurlijk binnengekomen. Want met wie heb ik hier het genoegen? Marco. Waar kom je vandaan, Marco? Ik kom uit Deventer. 40 kilometer. Nou ja, hoe was die eerste dag? Ja, was geweldig. We hebben prachtig weer gehad. Was niet te heet. En droog en gezellig, dus het was helemaal prima. Goede start. Ja. Je loopt niet voor de eerste keer, denk ik zo. Het is de vierde keer. Ik vond alleen de laatste kilometers waren een beetje pittig, maar hoort erbij. Warm? Ja, warm, maar ook wel. Ik train meestal tot 30 en dan, dat lukt dan wel, maar die laatste 10 die, zijn wat pittiger. Ja, ja. Meneer, goedemiddag. Goedemiddag. Gaat het een beetje? Goed. Ja? De laatste klim is altijd lastig ja, natuurlijk. Ik zie dat je een beetje moe bent. Ja, maar ja, 40 kilometer is natuurlijk een stukje wandelen toch. Hè, dus ja, dat is waar. Vond je het leuk vandaag? Het was gezellig. In het dorpje was het hartstikke gezellig. Ik zei alleen, de laatste 5 kilometer is altijd een beetje zwaar. Hè. Het laatste stukje is altijd een beetje... Maar het gaat goed. Het is 25 graden vandaag, 26. Een beetje te... Morgen een beetje minder. Ja, dat dacht ik. Maar een beetje minder. Ja. Goed, morgen een beetje minder is fijner. De eerste keer dat u meedoet of al vaker? Nee, vijfde keer. Dus u weet ongeveer wat er zwart staat, dus dat scheelt al, hè? Ik had net een dame die zegt van, dat is de eerste en de laatste keer, maar die wil juist gaan feesten. Dat mist ze nu. Nee, maar we gaan nu feesten, dus we zorgen dat we snel binnen zijn, vroeg binnen zijn. Dan kunnen we vroeg een bier. Ja? Ja. Lekker. Ja, dus ik heb ook wel zin in een biertje eigenlijk. Dus ik ga mee en dan pak ik me staan. Dus, hey, succes! Dankjewel. En maak er nog een leuke week van. Gaan we doen. Dankjewel, succes hè. Succes met uitzending. Doeg! Ik sta hier bij een dame die zegt, ik heb wel een blikje bier in de hand. En toen vroeg ik, van, heb je dat al verdiend? Maar kennelijk wel al. Ja. Ja. Was het zwaar? Ja. Ja, wat was vandaag zo zwaar dan? De stukken zonder publiek, die saaie stukken, die waren wel saai. Ja, en ja. Daar ga je denk ik morgen iets anders voor bedenken om dat op te lossen? Muziek of met elkaar? Ja, ik was het vergeten. Ja, ik was mijn oortjes vergeten. Ja. En dan is dat wel iets voor je om dan door te lopen? Geen idee. Het is je eerste keer? Het is mijn eerste keer, ja. Ja, ja, ja. Hoe komt het zo dat je dan toch de Vierdaagse gaat lopen? Geen idee. Wel een gekte. Je moet alles gewoon een keer doen, denk ik. Ja, dat is een goed motto. Om alles gewoon een keer geprobeerd te hebben. Ik sta hier bij een meneer, die heeft al voor de... Ik loop nu voor de 40ste keer de Vierdaagse van Nijmegen mee. Op de 50 kilometer. Ik ben 45, toen was ik dus 5 en toen bent u begonnen met lopen. Ja, ik was jongste deelnemer, ik was 11. Ik ben nu 53, maar ik had er in principe 3 meer kunnen hebben. Ja, 2006 werd na één dag werd hij afgelast en 2 jaar de corona. Dan had ik er al 43 gehad. En laat mij raden, u komt uit Nijmegen? Ik ben echt een Nijmegenaar, ja. Dat horen bij aan het accent. Ja, precies. En ja, mijn doelstelling is toch wel omdat Bert van der Lans, de co-houder... Dat is 91, maar die loopt dit jaar niet meer mee. Nee, die is bij 71 is hij gestopt. En ze zeggen dat ik hem nog als Nijmegen maar moet kunnen evenaren. Dan heeft u nog wel een aantal jaren te gaan. Ja, dan moet ik nog 32 jaar. Nou, lekker hier in de schaduwtje, eigenlijk van de schaduw van de bomen, is dat even lekker uitblazen voor mensen. Want hier zit iemand die met zijn zoon loopt. En u bent? Frans van der Broek. Frans van der Broek. En jij bent? Tijmen van der Broek. Tijmen. Tijmen, jij hebt voor de eerste keer gelopen, 30. En Frans, 40. Dus jullie lopen niet samen. Nee, klopt. Nee. Je wilde niet als begeleider een keer mee gaan lopen? Nee, volgend jaar mag hij 40 en dan mag hij meelopen. Of dan moet hij 40. Dan moet hij 40, oké. Maar
Frans, jij hebt denk ik niet voor de eerste keer gelopen, dus je hebt een beetje het virus aan hem overgegeven. Ja, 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 ja. Het is pas de 37e. Oh. Ja, oh, oh ja, dat is heel ervaren, 37 keer. Maar Tijmen, hoe was jouw eerste keer? Nou, het ging op zich wel goed, vind ik. Ja, is op zich wel goed. Ja? Geen nergens last van? Je hebt wel een beetje getraind met je vader? Nee. Niet? Nee. Oh, dus je laat je vader even zien, het kan ook zonder training. Ja. Hallo dames, goedemiddag. Hallo. Jullie zijn lekker aan het lopen. Ja, wij lopen heerlijk, ja. We en zijn bijna binnen. Hoe voelt dat? Fijn. Ja, hè? Het is nou mooi genoeg geweest. Ja, was zwaar? Nee hoor, het was fijn. Ja, was fijn? Ja, lekker weer. Windje erbij, de zon. Ja, dat is prima. Prima. En jullie hebben lekker, loop maar even hier, jullie hebben lekker genoten, zie ik. We hebben genoten, ja. Oh, ja, ja. Waar komen jullie vandaan? Beuningen. Beuningen, lekker dichtbij. Ja, dat is lekker dichtbij. Ik slaap in mijn eigen bed. Oh, heerlijk. En ja. Heeft u vaker gelopen? Voor de 30e keer loop ik nou. Zo! Dus, ja. Dus echt een diehard, kunnen we wel zeggen. Ja. Ja, leuk. Ja. En jullie lopen met uw vriendin? Nee, die loopt maar een eindje mee. Oh, een eindje maar? Ja, die loopt. Oh, die is vals. Dat is vals. Een oud wandelaar. 35 keer gedaan. Ja, ik denk, dat moet ik wel, maar die heb ik dus al. Ik kan het me voorstellen. Op een gegeven moment is genoeg geweest. Op een gegeven moment moet je van die verslaving een beetje af, hè? Ja, snap ik. Nou, fijn dat jullie elkaar toch even gevonden hebben, toch? Ja, net vanaf de tribunes. Ja, leuk. Nou, succes mevrouw, hè? Veel plezier de komende dagen nog. Dankjewel. Oké, okay, doeg. Hallo mevrouw, goedemiddag. Hallo. Hoe gaat het ermee? Ja, het gaat. Ja? Ja, het gaat. U bent bijna binnen. Ja, gelukkig wel. Ja? Het is te warm. Ja, te hè? Ja, vind ik wel. En waarom is het te warm? Met de zon, weinig wind? Te weinig wind en nou net op laatst de volle zon. Dus, maar wel een beetje goed volbracht vandaag. Jawel, het gaat prima. Jawel. Met een makkie? Nou, niet met een makkie, maar... Veel moeten rusten onderweg? Nee, dat ook niet. Dat ook niet. Dat ook niet. Maar hoe is de sfeer vandaag voor de eerste dag? Goed. Ja? Ja, prima. Geen klagen? Nee, helemaal niet. Nee. Hoeveel heeft u gelopen vandaag? 40. De 40. Ja. En niet voor de eerste keer, denk ik? Nee, de 13e. De 13e al. U bent helemaal volleerd en voldaan. Ja, ja, zeker. Wat goed zeg. Ja, ja. Hey, en wordt morgen weer een mooie dag, denk je? Nou ja, ik denk het wel. Ja? Wieg is altijd mooi, hè? Ja, en temperatuur is beter, hè? Droog, 22 graden. Dat is een ding wat zeker is, ja. Nou, ik ga eens even kijken hoe het voelt om nou echt met die Vierdaagse mee te lopen. Het is de allermeugde voor van vandaag. De laatste 50 meter en dan zijn we binnen. Via natuurlijk de wedren, de dag, de eerste dag dat je binnen mag komen. En ik loop met al die leuke wandelaars hier. Eens even kijken of ik iemand bij de microfoon kan halen. Ik zie wat dames hier. Dames, goedemiddag. Hi. Jullie zijn er bijna. Zeker. Fijn, hè? Heel fijn, ja. Hoe was het vandaag, de sfeer? Ja, heel gezellig. Overal hartstikke leuk. Ja? Ja. En de eerste keer dat je meeloopt, of heb je al vaker meegelopen? De eerste keer dat we meelopen. Oké. Okay. Ja. En waar komen de dames vandaan dan? Els. Wiegen. Blauwe Noord. Oh, dit is een thuiswedstrijd, dames. Ja, zeker. Hey, ja. En hoe komen jullie erbij om de eerste keer mee te lopen dan? Haar idee. Oh, jij had weer een stom idee. Ik hoor het al. Nee? Ik weet het niet. Gewoon, maar jullie zijn bij elkaar en dan denk je van, oké, okay, dit jaar ga ik de Vierdaagse meelopen. Ja, we dachten we doen dat gewoon. We gaan gewoon kijken hoe ver we komen. Hey, en het feestje in de stad, gaat dat niet door? Daarom nog even een biertje doen en dan... Ja, maar niet de party in de avond. Nee, dat wij slapen. Want hoe vroeg liggen jullie op 1 uur? Nou, 9 uur. Voor haar wel. Ja. Want hoe laat gaat de wekker? 4 uur, kwart voor 4. Oh. En hoe laat start je dan? 6 uur? Ja. Oké. Okay. Hoi. Jij zit lekker uitgerust. Ik kom even lekker bij jou zitten, hoor. Ik heb een snoepje in mijn mond. Ja, dat maakt niet uit. Ik ben blij dat ik even kan zitten. Ben jij ook, of niet? Even rusten. Ja? Even op mijn kind wachten. Ging het goed vandaag? Ja, makkie. Ja? Ja, je straalt. Ja, ik ben weer blij dat het er is. Wat een Vierdaagse. Ja, heerlijk. Ja. En lang naartoe geleefd? Een heel jaar weer, hè? Ja, hè? Ja. En hoe gaat het tot nu toe? Ja, gewoon goed. Nergens last van. Nee? Nee. Goed geoefend, denk ik dan, of dat niet? Nee. Ook niet, nee. Hoe kan dat dan? Ik kan het niet als advies geven, maar... Nee, snap ik. Nee, vaak gedaan. Hoeveel keer is dit dat je meeloopt? 45. 45? Hoe oud ben je dan? Denk ik dan gelijk, maar je ziet er heel jong uit. Ik word zaterdag 59. Wauw, dan ben je heel vroeg begonnen. Ja, heel jong. Ja, een paar jaar niet kunnen lopen, dat is wel balen. Ja, 3 keer. Dus hoe vaak wil je mee gaan lopen? Tot mijn gezondheid ertoe laten. Want Bert van der Lans die loopt dit jaar niet mee, hè? 72. Hij heeft heel veel keren meegelopen, hij is nu 91. Ja, en de vrouwelijke.
Dat weet ik niet. Nee, dat kunnen we eens even uitzoeken, denk ik. Dat is een hele goede voor de studio. Klaver. Ik weet wel dat Mies Klaver is, maar ik weet niet meer voor hoeveel keer. Nou, 45 zeggen. Loop je met iemand samen? Of? Ja, maar die meiden zijn al naar huis. Want die hebben een zoontje bij en die loopt voor de eerste keer 40. En die, ja, die zat er een beetje doorheen. Dus die zijn al lekker naar huis. En mijn kind is onderweg. En die kan mijn moeder even helpen. Lekker Wat lief. Ja, zeker. Even een feestje vieren, een klein feestje. Ja, even gewoon even gezellig zitten even en dan lekker naar huis. Heerlijk. En waar kom je vandaan? Hier. Voor Nijmegen. Ik ben hier om de hoek geboren. Maar dat is wel heel fijn, hè? Maar dan slaap je wel lekker in je eigen bedje. Nou ja, dat, ik doe even mijn snoepje uit. Dat nee, geeft niet. Dat mag allemaal. Ik heb mensen die zeggen, respect zo vaak. Ik zeg maar, voor de hoeveelste keer heeft u me dan gelopen? En dan is het, ja, 50 keer. Ik zeg maar, waar slaapt u dan? Op de camping. Ik zeg maar, dat vind ik respect. Ja, ik ga in mijn eigen bed, hè? Maar dat denk ik dus ook, als je in je eigen bedje slaapt. Ja, volgens mij is dat veel makkelijker, veel fijner. Ja. Dan slaap je veel beter. Nou ja, ik heb al vanaf kind af aan natuurlijk vanuit mijn ouders huis. Het Komens Bijnenstraat hier. En daar heb ik tot mijn 25e keer vierdaagse, heb ik daar geslapen. Dus ik ging dan ieder weekend voor de vierdaagse met bed en bult naar mijn moeder toe, naar mijn ouders toe. En ja, daar heb ik daar geslapen, gewoon lekker dichtbij. Want ging ik lopen naar de wedren. Fijn is dat, hè? Ach, ja, heerlijk. Ja, nu moet ik met de auto en parkeren, word je echt niet vrolijk van. Nee, snap ik. De gemeente heeft er echt een mooie prijs van gemaakt, maar niet heus. Ja, alles kost geld tegenwoordig, ja, hè? Ja, want het was eerst 11, vorig jaar was het 14 en nu is het gewoon ongeacht 20 euro. Oké, ongeacht de minuten die je staat. Ja, dat is echt schandalig. Maar goed, je moet er iets voor over hebben voor deze sport, absoluut. Hè? Ja, en toen zegt tegen mij, ga maar fietsen. Maar ik ben geen fietser, hè? Nee. Echt een wandelaar, hè? Een wandelaar, ja, maar geen fietser, ja. Ja, als je hier nou staat, hè, dan zie je al die hokjes. En dan zie je dat de mensen dus uiteindelijk de eerste dag hebben volbracht. Allemaal met een voldaan gevoel. Maar ik kan je wel vertellen, als je hier een paar uur staat, dat het best wel warm is. En ik kan begrijpen dat de eerste dag toch wel een beetje als warm ervaren kan zijn. Ik ga eens even kijken naar wat mensen die hier binnen zijn gekomen, hoe die dag is geweest. We lopen gewoon eens eventjes de menigte in. Dat is altijd leuk. En dan gaan we op zoek naar misschien wel weer een heel bijzonder verhaal. Dag meneer, goeiedag. Goeiedag. U bent binnen. Ja. Gefeliciteerd. Wat zeg? Gefeliciteerd. Nou, dankjewel. Hoe voelt dat? Goed. Ja. Want ze zat er even niet in, na die buiteling, maar... Wat is er gebeurd dan? Een paaltje te veel onderweg. Een paaltje te veel? Ja. Dus tegenaan gelopen? Nou, eroverheen gestruikeld. Oh, en toen? Nou ja, gelukkig had ik Chris bij en nou, broekspijt minder. Ja, heb je het gezien? Het is echt wel een behoorlijk sammetje. Ja, maakt het uit. Wordt u vanavond in de watten gelegd? Nou, dat mag ik hopen, maar het belangrijkste is dat ik vrijdag haal, want het is de 50ste keer. De 50ste? Dus dat zou toch vervelend zijn als dat niet lukt. En morgen goed uitkijken waar u loopt, hè? Ja, maar ik heb Chris bij en die waarschuwt nu extra. Oké, die loopt een stukje vooruit. Maar... Ja, we kopen in de gaten. Ja. Goed vooruit lopen om in de gaten te houden dat het goed gaat morgen. Absoluut, gaat goed komen. Ja. Nou, succes allebei morgen. Bedankt. Fijne dag, hè? Ja, dat kan zomaar gebeuren, dat je tegen een paaltje struikelt en je denkt, van dat gaat even mis. Dat is een beetje jammer natuurlijk. Kijk, hier komen die mensen ook alweer binnen. Zie, ja, loopt u maar gewoon door hoor. U kwam binnen? Ik kom net binnen, ja. Fijn, hè? Ja, hoe gaat het? Fijn. Nou, ik ben best wel moe. Ja, ik zie het aan uw gezicht. U bent heel erg rood en moe. Ja. En... Oh, ja. Wat was er zo zwaar vandaag dan? Nou, in de zon lopen, over de brug. En het was voor mij de eerste keer, dus ik heb nog nooit 33 kilometer gelopen. Ja, is het een aanrader voor mij bijvoorbeeld? Ja, volgend jaar? Echt. Ja. Ja, ik had echt kippenvel daar net op dat Vaarwegplein. Wat voelde u? Ik was helemaal geëmotioneerd. Ja, door de menigte, door de muziek, die muziek, door de gezelligheid. En al die mensen die dan zo staan te klappen en mee staan te zingen. Maar dat hoor je met de vierdaagse. 'S Ochtends vroeg staan de mensen al te juichen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Ja. En dat geeft u een prettig gevoel. Ja, ik heb een heel fijn gevoel. Ja. Ik zou het je echt aanraden. Ondanks dat het vandaag heet is geweest, gaat u morgen gewoon weer van start. Ja, absoluut. Ja, nee, ik ben niet tegen te houden. Nee. Nou, succes. En ik zou zeggen, eventjes inchecken. Of uitchecken is het eigenlijk. Uitchecken, Hey, tot succes morgen. Dankjewel. Doei. Jongeman. Hey. Het gaat niet zo lekker volgens mij. Snoepbaasfilet. Hey. Waar kom op televisie? Waar heb ik mee het genoegen? Ja, RN7. RN7. Ja, het gaat soepeltjes, ja. Jawel. Ja, nee, super. We zijn al binnen. Het is het beste wat we kunnen hebben, toch? Nee, het doet allemaal zeer, ja. Maar hij niet geoefend dan, of wat? Jawel. Maar het is gewoon spierpijn. Het is gewoon, spierpijn? Of niet blaren? Nee. Nee, dat is wat je kunt oefenen, maar benen doen we zeer, ja. Maar vanavond massage of zo? Nou ja, mijn vriendin is masseuse, dus ik hoop dat ik... aan de bak vanavond, hè? Ja, kamerwindjes, als je dit hoort, dan hoop ik.
hoop ik echt dat ik een massage krijg. Ja, maar als zij een massage krijgt, kun je morgen ook weer starten. Ja, maar je starten doen we toch, hè? Dan maar kapot. Ja, maar wie loop je allemaal? Mijn broertje. Dus, staat die. Oké. Okay. En ons pap. En mijn maat van mijn broertje dus. Dus de eerste keer dat je meedoet dan? Of, ja, ja. En ook de laatste keer. Ja, dat dacht ik al. Nee, de trainen duurt zo lang. Ja, hè? Vandaag is geweldig. Ja. Super, de sfeer, de mensen langs de kant, super. Ja, dat hoort van iedereen. Hè. De sfeer is leuk, gezelligheid. Ja. Maar je moet het wel doen, hè? Jij moet ja, lopen. Ja, maar ja, uiteindelijk het zit vooral in het koppie. Ja, wij staan maar een beetje het oude hoer langs de kant van de weg, ja, maar jij moet lopen. De mensen die lopen ook, hè? Ja, alleen maar oude hoeren. Ja, het gaat nergens over, hoor je weer een levensverhaal van de die of van die. Ja. Wat is nou het leukste verhaal dat je vandaag gehoord hebt? Kun je er eentje noemen? Nou, dat is wel een beetje vulgair, maar we hebben het dus over de gekste verhalen die je op de Zwarte Cross meemaakt gehad. Ja. Ik zal de inhoud niet vertellen, maar... Oh, vertel maar. Het ging over een Dixie en een stelletje wat nou gezellig gaat in een Dixie en vergeet waar de deur op slot te doen. Echt waar? Ja. Dus giga. Maar ik ben zelf nooit op Zwarte Cross geweest, maar twee tukkers wel. Dus achterhoekers, ik weet niet precies. Ja, misschien een idee om volgend jaar die Zwarte Cross te doen. Ja, dat denk ik wel. In plaats van de Vierdaagse. Ja, maar je moet toch een beetje het feest opzoeken, hè? Ja, vind ik wel. Maar ben je wel een feestbeest, of ja, niet? Ja, zeker. Wie denk je dat de Tour de France gaat winnen? Of ben je geen Tour de France? Nee, om? Niet echt, maar... Misschien dat de kijkers het weten. Nou. Zeg jij het maar, jij weet het. Ik vandaag wordt de beslissing, valt die. Morgen is degene die vandaag goed is, wint morgen. Oké. Okay. En die wint de Tour. Het is heel simpel eigenlijk. Eigenlijk wel, hè? Ja, hoe jij het omschrijft. Ja. Ja, ja, de laatste paar meters als we hier staan om die file fines te bereiken. En ik zie hier een dame aankomen lopen in het zwart. Zou ze niet warm hebben, denk ik dan. Mevrouw, goeiedag. Nee. Heeft ze niet warm met het zwarte kleding aan? Ik heb het altijd wel warm, denk ik. Het is sowieso warm. Ja, hoe ging het vandaag? Wel oké. Okay. Het was warmer dan gedacht. Ja, wel hè? Ja. Ik spreek heel veel mensen die zeggen van het was een beetje te warm vandaag, toch nog. Ja, nou ja, vroeg beginnen, dan heb je nog de meeste kou. En hoe is het met de blaadjes? Dat wil ik nog niet weten. Je hebt er wel een paar. Denk het wel. Ja? En hoe ga je die vanavond verzorgen dan? Dat weet ik nog niet. Heb je iemand thuis die dat voor je doet? Nee, we zijn met z'n tweeën, dus nee. Oh, dan wordt nog wat elkaar helpen en ondersteunen. Precies. Hey, waar komen jullie vandaan? Amsterdam. Amsterdam? Ja. En hoe is Nijmegen? Ja, leuk. Gezellig. Anders dan Amsterdam. Ja, het is heel gezellig. Ja? Ja. Eerste keer dat je meeloopt. Ja. En niet de laatste, hoop ik. Ja, die gaan we nog zien. We kunnen vrijdag meer over zeggen. Ja, dat is waar. Waar verblijven jullie momenteel? Bij een vriend. Oh, dat is wel gezellig. Ja, in Noordenburg. Dus lekker rustig aan. Vanavond lekker bijtanken, lekker eten. Ja. Vroeg naar bed. Ja. Hoe laat sta je op? Morgen kunnen we vroeg starten, dus ik denk 3:30. Oeh, dat is al heel vroeg. Ja. Maar wel leuk toch zo mee te maken dit. Zeker. De vierdaagse. Iedereen moet hem een keer gelopen hebben. Zeker. En jij kunt hem afvinken, hè, nu? Nou ja, de eerste dag. Ja, maar toch op je bucketlist. Dat is waar. Zeker. Succes de komende dagen en uitlopen, hè? Ja, zeker. Dankjewel. Doeg. Meneer, u heeft gelopen vandaag. Ja, heerlijk. 30 kilometer van genoten. En hoe ging het? Ja, het ging fantastisch. Niet te warm? Niet te warm. Nee, het is ideaal. Beter als vorig jaar. Ja? En ik loop bewust voor mijn zwager. Hij heeft een zeer zeldzame bloedziekte. MDS heet dat. Ja. En dus eigenlijk in de volksmond zeggen ze lui beenmerg. Oké. Okay. Waar staat het precies voor? Lui beenmerg. Dus vorige week heeft hij in het LUMC in Leiden heeft hij een transplantatie van zijn beenmerg gehad. Oké. Okay. En nou moet dat beenmerg het ook weer overnemen. En dan moet het in zijn lichaam goede rode bloedlichaampjes, goede witte bloedlichaampjes en goede plaatjes organiseren. Is het een ziekte die veel voorkomt? Of valt heel dat weinig. Juist boven niet? De 60 zijn er pakweg zo'n 5.000 tot 10.000 mensen per jaar die dat treffen. Okay. Hoofdzakelijk mannen. Dus dat is heel weinig nog. Heel weinig. Studie over gedaan, denk ik. Ja, heel weinig studies. Ik heb een sponsorpagina aangemaakt. Hebben mensen kunnen doneren. Ik had een relatief mooi bedrag van 1500 euro in mijn hoofd. Dat is al netjes. En daar zit ik dik overheen. Oh, 1660. Dus maar er mag nog meer bij, toch? Er mag uiteraard nog meer bij. Ja. Dus Paul Schoenmaker, MDS. En de sponsorpagina staat op de site van de Vierdaagse. Bijna op de wedren met al die wandelaars die de eerste dag hebben volbracht. En ik zie hier een wat... dag mevrouw. Kijk even zwaaien voor de camera. Dag meneer, goeiedag. Hoe is het? Ja, dat wilde ik aan u vragen. Hoe gaat het met u? Komt u dan ook er maar door, hè? Hartstikke goed, joh. Waar komt u vandaan? Uit Friesland. Uit Friesland. Uit Koos Tillen. Ja, hoe oud bent u? 74 jaar. 74? Ja. En hoe ging het vandaag? Geweldig. Ja? Mooie dag. Ja, ik zag u er tussen lopen. Ik dacht, die meneer moet ik even hebben. Deze grote familie, ik vind het geweldig. Ja, leuk hè? Ja, ik zou het nooit willen missen. Is het de eerste keer dat u loopt? 22e keer. 22e keer.
Nou, kunt u een beetje aan de mensen thuis vertellen op radio en tv bij ons bij RN7, wat is nou het Vierdaagse gevoel? Samenhorigheid. Mensen die allemaal heel goed met elkaar kunnen. Ook de militairen die ik hier zie. En als je dat ziet in buitenland, die oorlogen allemaal, dan denk ik, waarom moet het? Ja. En hier is er even sprake van geen oneenigheid. Geen verschil. Geen verschil tussen iedereen. En je praat, wat ik heb, ik praat met iedereen eigenlijk. Het zijn hartstikke vreemde mensen voor je. Dat geldt ook voor mij. Maar een gesprek te hebben met die man ook. Ik krijg een heel groot gesprek. En die man zei, ja, ik heb vorig jaar mijn vrouw verloren aan hersenbloeding. Nou, en zulke soort dingen komen er ook binnen voor. En dan heb je daar even over. En ja, dat snap ik. Dat maakt mij ook, ja. Dat maakt u blij? Ja, en wat mij ontzettend blij maakt is altijd vrijdags. Als ik dan binnenkom, dan kom ik bij het ziekenhuis langs. En dan liggen daar heel veel mensen liggen in die tent. En dan heb ik vaak heel veel gladiolen gekregen. Nou, ik neem ze niet mee naar Friesland, waar ik thuis ben. En er voor de gladiolen niks meer af. Nee, snap ik. En dan ga ik ze lekker verdelen onder die mensen. Oh, wat lief. Maar dan moet ik vaak wel heel snel wegwezen, want dan denk ik, ja, wat ben ik bevoorrecht dat ik hier loop. Wat mooi dat u dat zegt. Wat heeft u in het dagelijks leven vroeger gedaan? Ik ben vroeger, heb ik altijd zeg maar, in zware werk gezeten, in riolering en zo. Maar over veel met mensen omgegaan, zeg maar. Dus dat is voor mij heel gewoon. Als u nou één tip heeft aan al die mensen die luisteren en kijken, want u zegt er is verbroedering met de Vierdaagse. Ja. Hoe kunnen wij die verbroedering vasthouden voor de rest van ons leven dan? Nou, niet altijd oordelen over andere mensen. Niet altijd klaarstaan, dat is zo en zo en zo. Wij zijn andere mensen. Ik denk dat wij veel meer naar onszelf moeten kijken. Eerst onszelf even moeten bekijken, wat doen wij? Maar dat is moeilijk. Dat is moeilijk. Dat is moeilijk. Maar het moet wel. Het moet wel. Dit kan toch ook? Jazeker. Uiteindelijk hebben de mensen deze eerste dag, ja, de dag bereikt. De dag van Elst is volbracht. Iedereen gaat hier rustig aan naar huis. Misschien nog een versnapering. Maar als je even opzij kijkt, dan zie je de mensen natuurlijk ook het thuisfront. Iedereen is daar met de telefoon bezig. Ja, de thuisfront even wil laten weten of je het wel of niet gehaald hebt. En ik loop gewoon even naar die mensen toe. Laat ik brutaal zijn. Even kijken wat ze aan het doen zijn, toch? Ik vind dat wel grappig. Hallo, goeiedag allemaal. Dames, goeiedag. Ik ben zo leuk aan het kijken naar jullie allemaal. Jullie zijn allemaal met de telefoon bezig. Ja, nou dacht ik al. Ja, even zeggen van, we hebben het gehaald. We hebben het gehaald. Iedereen ziet het in de app en het is wel leuk. Voor mij is het ook een heel leuk gezicht. Voor mij is het ook de eerste keer, dus... Ja, is goed gegaan? Het is goed gegaan. Alleen was de laatste kilometers wat druk vanaf Bemmel. Het begon ook echt warm te worden. Ja. Maar vanochtend ging het echt supergoed. Ja. Waar kom je vandaan? Uit Lent. Uit Lent. Oh, dichtbij. Thuiswedstrijd. Ja. Ja. Ik moest uitkijken dat ik niet rechtsaf ging. Ja, naar het verkeerde adres. Ja. Maar goed gegaan de eerste keer? De eerste keer is goed gegaan. Ja. Wat is nou de reden dat je dit jaar zegt van ik ga eens meelopen? Nou, ik heb 8 jaar geleden leukemie gehad. Stamceltransplantatie. Wow. Half jaar ziekenhuis, intensive care, 2 nieuwe heupen, nieuwe schouder. Heftig. Verder gaat alles goed. Ja, nou, jij bent helemaal weer gerepareerd eigenlijk, zoals je kunt zeggen. Ja, maar zo goed is nu een beetje bionische man wat worden nu. Wat zegt u? Hij is opnieuw gebouwd. Nou, er is wel een hele nieuwe man voor teruggekomen. Ja. En jullie zijn van elkaar? Nee. Ja, vierdaagse collega's, verder helemaal niet. Collega's, ik ben blij dat je binnen bent. Ja. Zie het aan je. Het laatste stukje was gewoon te langzaam lopen en dan ga je alles voelen. Te veel mensen op een kluitje. Ja, dat is het eigenlijk. Dat is het eigenlijk. Niet de hitte. Ook wel. Ook wel een beetje. Ook wel een beetje. Ja, maar had je goed geoefend dan? Nee. Oh, nou, misschien is dat ook wel het probleem. Dat zal waarschijnlijk ook wel een probleem zijn. Wat ga je er vanavond aan doen? Gewoon lekker rusten en morgen weer een dag. Heb je blaren, denk je? Denk het niet. Denk je? Oké, maar even spierpijn of een beetje last? Ja, gewoon vermoeide voeten. Vermoeide voeten. Dus, mag ook wel toch, naar zo'n opgave? Zeker. Dat is je eerste keer? Nee, de 16e. Je 16e? Ja. Oh, dan moet het eigenlijk toch een fluitje van de cent zijn voor je? Ja, nou ja, zou je zeggen, maar ja. Helaas, toch niet? Nee, maar goed. Maar morgen ga je lekker weer. Morgen gaan we gewoon weer. Dus, waar komen jullie vandaan? Best, bij Eindhoven. Ja, ken ik wel. Oké, okay. Blijf je in de omgeving hier? Ja, in Elst. Oh, lekker. Dus, ja. Hallo, u bent er bijna? Ik ben er bijna. Bijna, hè? Dus ik heb heerlijk gelopen. Ja, en mooi op tijd. Geen centje pijn. Nee? Nee hoor. Hoe komt het? Broer. Dat is uw broer, hè? Broer. Ja, dat is uw zus. Het is maar 30. Ja, het is maar 30 kilometer, hè? Zus! Ja, wat voor zender is dit? Wat voor zender? Daar gaan we het straks over hebben. Maar u heeft ook gelopen? Ja joh, lekker. Waar komen jullie vandaan?
Pijzen. Drenthe. Drenthe, wat gezellige mensen. Marco Schuit maken. Marco Schuit maken. Ja, precies. Zing eens een stukje dan. Een engelbewaarder die bijna verloor. Oh, maar goed. Nee, maar jullie hebben het gered. Ja, morgen weer. Met gemak? Ja, als je goed getraind hebt, dan is dat met gemak. Ja, maar jij loopt wel wat sneller dan dat je vrouw doet, hè? Ja, dat is of trek je haar mee zo? Ja, ik trek haar mee. Of je vrouw, je zus wou ik zeggen. Ja, heerlijk, mijn zus. Ja. Hoezo, hij trekt mij mee? Ja, dat dacht ik. Nee. We hebben lekker bier gehad al. Oh, lekker. Ja. En nu, we moeten hier afmelden. Nee, daar is het, daar is het. Oh, dan moeten we even doorgaan. Een stukje mee. We gaan er even door. Maar morgen de tweede dag, ja, zin in? Zeker, heerlijk. Ja, zin in. Eerst slapen, lekker. Lekker eten straks, Nessie. Nou, dit was hem dan vanaf de wedren voor de allereerste wandeldag voor editie 105. Het is bijna 5 uur. De laatste wandelaars komen daar nog aan en maken zich op voor de dag van morgen. De tweede wandeldag, de dag van Wiegen. En ik hoop dat het weer net zo mooi, groot succes zal zijn als deze dag, de dag van Elst, blauwe dinsdag. Namens iedereen vanaf de wedren, bedankt voor het kijken en tot morgen.